Hey Robert, het is een jaar geleden dat je hier begon met deze talenten. Ja. Wat weet je daar nog van? Ja, eigenlijk voor het eerst zeg maar even dat we een onder 13 groep hebben geformeerd. Onder jaar hadden we wel een jongster groep erbij. Ja. Maar eerst voor het serieus met een onder 13 groep elke twee weken trainen. En op die manier talentontwikkeling doen hier binnen rondom. En waarom die leeftijdsgroep onder 13? Omdat je ziet dat ook bij basketbal de steeds jonger beginnen. En het steeds belangrijker is als je jonger al skills aan te leren, zodat ze in een later leeftijd daar niet meer over na te denken. Ja. En op die manier meer aandacht kunnen besteden aan de volgende stap in het basketbal. En hier komt het allemaal bij elkaar. Het is de talentencup, daar gaat het eigenlijk om. Wat is nou het doel van vandaag? Nou, het doel van vandaag is dat de meiden zich laten zien. Hè? Dat ze gewoon lekker spelen tegen andere meiden uit andere regions. Ja. Dus hopelijk dat die ook een goede meiden meenemen. En zeg maar even, laten zien wat ze kunnen. En laten zien aan wie en waarom? De bondscoaches lopen hier rond, ja. van de onder 15 tot onder 16. En de MB heeft ook begonnen met zeg maar even, de talenten te scouten van 99 tot 98. Dat dus ook onder 13 talenten gaan herkend worden en gevolgd worden. Dus er komt een soort volgsysteem zeg maar, voor alle talenten. En nu zijn 99 tot 98 aan de beurt. En zo zijn we bezig zeg maar even, om al die talenten in kaart te brengen in Nederland. Zodat je straks weet, als je naar de onder 16 moet, weten we welke talenten er in Nederland rondlopen, waar ze spelen en wat ze ongeveer kunnen. Ja. Je hebt zelf een dochter die in het Nederlands team meespeelt en zo. Was het in haar tijd anders? Iets anders. Dat je echt onder 15 cup was echt een toernooi. Ja. Met volledige wedstrijden. En daar ging het naast de talentontwikkeling eigenlijk nog een beetje om het winnen. Ja. Nou, dat is meer op de achtergrond gekomen. Het gaat meer om het lekker spelen, iedereen laten spelen. En natuurlijk wil de meiden winnen, want dat zit erin. Maar dat is minder weer op de grond. We spelen ook 4-8 minuten, dus geen volledige wedstrijden. En anderhalf uur moet het ook klaar zijn. We zijn ook wel eens afgekomen, dat is wel jammer. Om het weer op te voorkomen. Maar voorheen was het echt een toernooi. En dan gingen echt de beste meiden, die werden dan geselecteerd. Okay. Meer in talentontwikkeling en volgens. Wel spannend voor deze speelsters, denk ik, vandaag? Ja, altijd. Ja. Dit is nooit altijd spannend. Je speelt echt het van die normaal gesproken niet ziet, buiten de jongen. Ja. Ja. Gewoon mensen kijken, ouders, opa's, oma's. De mensen van de bond lopen rond, dat is ook spannend. Ja. Voor deze groep nog niet zozeer, want die weten niet wat er wacht staat. Voor de volgende groep, de onder 15 wel. Want die weten, ik kan het Nederlands team halen. En dat gaan ze maar even de volgende maand proberen bij de centrale training. En daar wordt de Nederlandse selectie ook gekozen. Oké, heel succes. Dankjewel. Come on!
Wissel. Vindt hij het een? Ja. Maar als hij overspeeld wordt hier, gaat hij op back door. En de bedoeling is dat je de center dan aanpaast. Als guard zijnde. Zeker als de center kop groter is dan de center van de tegenpartij. Je ziet de laatste actie. Ja. Hey Bart. Wat is jouw rol hier? We zijn aan het scouten. Ja, waarvoor? We gaan kijken wie er in welke selectie thuis hoort. Of wie in ieder geval de kansen moeten krijgen. Voor de en waar kijk jij specifiek naar? Ik kijk niet heel specifiek, ik kijk gelijk globaal. Ja. Er zijn natuurlijk al een aantal toernooien geweest, daar hebben we al gekeken. Ja. Er zijn een aantal coaches verdeeld over de toernooien. En we hebben steeds beter een beeld. We gaan kijken of dat nog scherper gesteld moet worden. Ja. Vanaf nieuwe gezichten opkomen, mensen die nog niet mee gedaan hebben, nu wel. Hey, Mendes zei al laatst in een interview, hij zoekt ook vooral meisjes van boven de 1,90 meter. Daar moet je iets mee voorstellen. Ja, als jij die ziet, dan maar dat weet dat je al. Dat is ook wel dingen. Ja, precies. Dan, ja. Ja, dat is wel duidelijk als die daar lopen. Ja, precies. En je zit nu te kijken naar bekende of... Nou ja, ze zijn deels bekende speelsters, maar ja. Noord tegen West. Ja, ze zijn al bekende speelsters bij heel bekende namen. Ja. We gaan eens kijken hoe ze het doen vandaag. En het is maar een dag opname, dus we gaan kijken hoe ze het vandaag doen. Oké, okay. Dankjewel. Dankjewel. Kijk hoe de bal is! Kijk hoe de bal is! Zie de bal, zie de bal! Goed! Ja! Gaan! En door! Goed, Lisa! Oké, kom. 10, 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 10
Nee, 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 nee
in het team worden gemaakt. Hey, kom hier. Thank you.
gooien, dan gaat heel makkelijk de ballen weg. Ja, en op een gegeven moment komen we steeds door spelen, prima. Dan laat je niet over de deur te doen. Ja? Oké. Okay. Stop! Hartelijk dank.